De 308 is de allereerste Peugeot die gelanceerd wordt met het nieuwe merklogo. Een schild waar vooral de al even nieuwe leeuw in opvalt. Wat vandaag uiteraard tot de vraag leidt, ja, een nieuwe leeuw, kan die ook andere trucjes? Nu wil het toeval toch wel dat wij de beste dompteur van de redactie bij ons hebben, zeker? Kom maar mee. Peugeot 308 is ondertussen al een aantal keer in ons magazine verschenen, maar mocht je die testen nu gemist hebben, geen paniek, ze staan ook allemaal op autorits.be. Op onze website kan je uiteraard ook terecht voor een hoop andere testen, evenals nieuws. En je kan er misschien zelfs een nieuwe 308 kopen. Dus zeker eens checken. Ah, daar is onze leeuwentemmer. Dag Steven. Dag Hans. Ik heb gelijk, hè. Jij hebt de 308 getemd, hè. Getimd en getest. En getest, oké. Okay. Ja. Zoals daarnet gezegd, het logo is nieuw. Ja. En aan de uiterlijke stijl te zien is heel duidelijk dat de rest van de 308 ook volledig nieuw is. Klopt ja. Dat? Ja, dus de vorige 308 is eventjes moeten meegaan. Die dateert al van 2013, dus ze hebben er redelijk lang over gedaan. Ja, absoluut. Je moet weten, deze maakt deel uit van een reeks nieuwe modellen bij Stellantis. En dus we hebben Opel Astra, Peugeot 308. DS4. C4 waarschijnlijk? Nee, Citroën C5X. Dus de nieuwe grote Citroën, niet de C4. Die staan allemaal op dat vernieuwde 1P3-platform. Ja. Dat is de derde generatie ervan. De derde evolutie ervan. Die is voor twee derde vernieuwd. En dus, voilà, al die modellen komen eigenlijk quasi op hetzelfde moment op de markt. Astra 308 enzovoort. Ja. Dus zijn die dan ook allemaal even lang of groot? Want als ik dan terugkijk naar de vorige 308, die was toch een pak compacter. Dus voor de duidelijkheid, we hebben het hier over de SW-versie, de brake-versie. Die is langer, zowel qua wielbasis, maar die is 27 centimeter langer in koetswerk. Amai. Dus dat maakt, deze zit voorbij de 4,6 meter. Wat dat betekent dat die ongeveer zo groot is als de vorige C-klasse. Dus dat is echt al een serieuze familiewagen geworden. En ik heb het goed begrepen daarnet dat de wielbasis ook langer is dan de vijfdeurs van de 308? Ja, de wielbasis is langer dan die van de, gewone vijfdeurs. Oké. Okay. Ja. Maar voor de rest, ik bedoel qua stijl, de vijfdeurs en de SW zit daar geen... Ik zal het anders zeggen. De vijfdeurs is even bombastisch getekend, neem ik aan, dan de SW. Ja, ja, ze tappen inderdaad uit hetzelfde vaatje. Je hebt wel gelijk wat je zegt, bombastisch. Ze hebben zich bij Peugeot niet ingehouden. Ze gingen echt op zoek naar een gespierd blitzdesign. En je ziet echt heel veel van die stevige, scherpe plooien, wat dat tegenwoordig zowel wat de mode is. Hè. Ook hier zie je dat. En je moet van achteren maar eens komen kijken. Hier een grote vleugel, hier nog eens een grote vleugel. Hier de lichten zitten zo diep ingewerkt. Hier nog eens een soort van diffuser-imitatie, twee valse uitlaten. Ja. Dus ik denk dat het wel iets soberter komt, maar het is een bewuste keuze geweest van de Fransen om hem redelijk bombastisch te maken. Het is niet, want ik zie dat het een GT is. Het is niet omdat het de sportieve versie is, dat er dan meer hoeken en lijnen aan zijn. Nee, dus de GT is iets inderdaad de sportieve, de topversie ook wel, qua prijs en qua uitrusting. Maar dat verandert op zich niet zo heel veel aan het ontwerp. En wat dan misschien ook nog wel interessant is, we hadden het over het platform. Daar hebben al die nieuwe modellen op die 1P2-architectuur, dus de Astra enzovoort. Ze hebben de voorruit een beetje meer naar achteren geduwd om een langere motorkap te bekomen. Oh ja. Ja. En dat hebben ze gedaan, Peugeot, omdat ze wilden een beetje die pose van een BMW 1-reeks, maar nog de oude, toen die nog achterwiel aangedreven was. Ja, die had dan nodig omdat zijn motor in de lengte richting stond. Motor in de lengte richting. Aandrijving achteraan, dus die motorkap is altijd wel langer. Ja. En dat wilden ze hier ook, maar het is natuurlijk een voorwielaandrijver, hè, maar toch wilden ze hier een beetje die pose namaken. Maar zuiver omwille van stilistische redenen, dus niet omdat technische redenen. De motoren staan hier dus gewoon dwars. Nee, dus de motor ligt gewoon dwars zoals het altijd geweest is. Ja. Puur een stilistische keuze. Ja. Ik ga er dan ook vanuit, gezien dat hij op hetzelfde platform staat als de Astra en de DS4, dat hij onder de kap exact dezelfde motoren heeft. Ja, ongeveer wel. Hè. Het
Het is een redelijk beperkt aanbod eigenlijk. Ja, benzine, diesel, hybride? Ja, en elektrisch. Maar dat elektrisch is ook? Ja, maar dat is pas vanaf 2023. Ah, en ja. Met een beperkt aanbod bedoel je dan dat... Dus er zijn eigenlijk drie motorversies. Een 1.2 benzine, dat is een driecilinder turbo. Ja. Die heb je met 110 of met 130 pk. Oké. Dan deze 1.5 diesel, die is altijd met 130 pk. Ja. Dus één variant met diesel. En dan zijn er twee plug-in hybrides. Dat is telkens een 1600 benzine en dan 180 of 225 pk in zijn gecombineerd vermogen. Oké. Okay. Altijd automaat of? Ze zijn allemaal met een automaat, een achttrapsautomaat te krijgen, behalve de basisversie, dus de 1.2 benzine met 110 pk. Oké. Okay. Okay. Ja. Ja. En de hybride is een uiteraard standaard. Ja, uiteraard. Zeg, en die elektrische? Is het dan met dezelfde elektrische aandrijving die nu beschikbaar is, dus die 50 kW batterij en 130 pk? Nee, dus het nieuwe platform waar ik het over had, ja. MP2.3 zullen we het maar noemen, daar hebben ze speciaal gewerkt om daar ook elektrische versies van te kunnen afleiden. Okay. Dus de vorige MP2 modellen die waren niet als elektrisch. Dat was niet voorzien om daar een elektrische auto van te maken. Dat is hier wel het geval. Er komt ook een nieuwe generatie batterijen in. 87 kilowattuur is er aangekondigd normaal gezien. En dat zou resulteren in meer dan 600 kilometer autonomie. Theoretisch. We zullen het nog afwachten tegen volgend jaar, maar in principe zou het wel een stevige elektrische auto moeten zijn. Okay. Een GTI-versie. Ja, inderdaad. Ja, dat komt er niet meer. Maar misschien wel PSE dan? Ja, voilà. Dus naar analogie met de 508 overwegen ze bij Peugeot om een soort van superhybride te maken. Zo van PSE dan. Overwegen? Dus het staat ook nog niet vast? Misschien hebben ze dat al wel beslist, maar in elk geval hebben ze er nog niet extern over gecommuniceerd. Dus hetgeen wat ze tegen mij konden vertellen was van, we denken daarover na. Ja. Okay. Meestal vertaalt zich dat als van, het zal er wel komen, maar we zeggen er nog niets over. Ja. Zoals gewoonlijk. Ja. Een aantal gerecycleerde elementen, laat maar zeggen. Want ja, dit, de drive mode knop, die versnellingsbakbediening, ja, dat hebben we ook bij Opel en bij DS en zo. Maar als ik me niet vergis, dit is eigen aan Peugeot toch? Hè? Het infotainment scherm en systeem? Ja, dat klopt. Dat is een nieuw systeem dat ze. Het is ook wel op dezelfde basis als dat van DS, Opel enzovoort. Ja. Dus ook deze. Pook-schakelaar, eigenlijk. Ja. Dat is allemaal hetzelfde natuurlijk. Dat is de DS4 die we een aantal maanden geleden, denk ik, hadden hier. Dus dit is eigenlijk gewoon een andere layout van hetzelfde systeem? Exact. Ja, okay. Er zit een ander laagje op. Achteraan is het hetzelfde systeem. Zie je ook wel met shortcuts, wel handig. Ja, dat is wel een stap vooruit voor Peugeot. Vroeger was dat van die heel kleine oppervlakjes waar je ze op moest zoeken en ook heel onlogisch gestructureerd. Ja. Nu hebben ze grote sneltoetsen, wat dat op zich wel handig is. Nu, vanuit een ingenieurstandpunt bekeken, ik vind het wel een beetje over-engineering om speciaal een extra scherm te installeren voor die paar snel toetsen in de plaats van... Gewoon knoppen eigenlijk. Gewoon knoppen eigenlijk. Ja. Wat was er ooit mis met gewone knoppen? Maar bon, het is op zich, het zijn grote oppervlakken en je kan wel redelijk snel switchen. En de opbouw is niet zo onlogisch eigenlijk. Je hebt hier home naar een aantal sneltoetsen en je kan dan ook nog eens vegen. Met aparte widgets eventueel. Ja, voilà. Dus je kan applicaties naar eigen goeddunken ergens gaan plaatsen. De klassieke dingen anno 2022. Zij, ik zie daar ook, ofwel heb ik iets te veel gedronken en begin ik er wazig te zien, maar ik zie daar toch een 3D tellerpartij voor u, hè? Of heb ik gewoon te veel? Ja. Even ruiken. Toch te veel effectief. Ja. Het klopt, Steven. Het klopt. Dus Het is een 3D-scherm in de zin van, er worden twee laagjes boven elkaar geprojecteerd. Dus achteraan zit een scherm en daarvoor zit een ander schermpje waar gegevens op geprojecteerd worden en dat geeft een 3D-effect. Zoals eigenlijk bij de 2008 en 208. Ja, dat was iets. Peugeot was er eigenlijk al van plan op de 508, 4 jaar geleden. Maar het onderdeel was eigenlijk niet tijdig klaar. En dan hebben ze dat op de 208 gelanceerd, wat eigenlijk onlogisch is om dat op een klein model te lanceren. Absoluut, ja. Oh, bon, dat is dan op de 208 beland. Nu komt dat op de rest van het gamma, dus ook op de 308. Ja. Is dat echt een meerwaarde? Goh, nee, het is een beetje meer effectbejag. Het is niet dat je nu plots veel beter ziet,
hoe snel je rijdt dan op een ander scherm of op een klassieke teller. Dus, maar... Kan je het ook afzetten? Het is wel cool. Nee, het staat altijd aan. Oké. Okay. Hoe zit het met de afwerkingskwaliteit? Want ik heb de indruk, van de DS bijvoorbeeld, waren we echt onder de indruk. Hè? Dat was echt knap gedaan. Ja, dat is goed gedaan en dat is hier ook wel het geval. Ja. Misschien wel iets minder luxueus dan bij de DS4. Goh, ja, is een beetje sportiever. Okay. Ook weer hetzelfde als aan de buitenkant. Hè. Veel hoeken en kantjes. Ja. Op het randje van overdaad. Het doet een beetje denken aan de Audi A3 ook. Die heeft dat ook zo. Hè. Nu die, ja. Hier zo een koepel en dan hier zo van die sleuven en gleuven. Net als een buitenkant iets waar je echt voor moet zijn, wil het je bevallen. Ja, toch wel een beetje. Maar het moet gezegd worden... Ze hebben weerstaan aan de verleiding om bijvoorbeeld vol met van dat glimmend plastic te steken. Kijk, ja, hier, deze oppervlakken. Dat is eigenlijk heel klassiek, mat. Ja. Matte kunststof, waarvan we weten, oké, dat is misschien iets minder blit, maar het gaat wel veel langer krasvrij. En vetvlekkenvrij blijven. Ja, dus toch wel doordacht eigenlijk. En er zijn ook best wel wat bergvakken. Kijk, hier is een bergvak. Hier kan je spullen kwijt, hier kan je nog wat kwijt. Ja, hier ook twee bekerhouders. Ja. Hier kan je gsm draadloos opladen. Ja, en dan klassiek hier natuurlijk eentje. Dus het zit op zich wel goed in elkaar. Gesproken eigenlijk, nu dat je toch bezig bent over praktisch gemak. Hoe zit het met de achterbank? Achterbank? Want ja, de wielbasis is langer. Ik ga er dan vanuit dat je wel comfortabeler zit dan in de gewone 25. Ja, je hebt iets meer knieruimte hè, achteraan. Hoort hij bij de grootste van dat segment? Qua achterbank? Dat denk ik wel. Ja. Dus het is vergelijkbaar, ik zeg maar iets, met... Een golfvariant. Golfvariant, maar geen Octavia dus. Nee, Octavia is wel meer, maar die is ook langs de buitenkant nog een stuk groter. Ja. En de koffer? Zullen we eens gaan kijken, hè? Goed idee. Je ziet wel dat die extra centimeters toch zitten, hè? Hero. Amai. Ja. Hoeveel liter is dat? Ja, 608 liter. Amai, dat is groot. Zo. En het is meer dan 1600 liter als je de bank neerklapt. Voilà. Ook nog. Dan komen we zo op afstandsbediening. Ik snap het principe, vallen doen ze toch? Voilà. Hij valt, voilà. Ja. Dat is wel knap, zeg. En vooral ook mooi recht van vorm. Hè. Dus ja. Kijk, de laadrempel, er is geen echte drempel. En het is mooi rechthoekig. Dus ja, netjes. Heel praktisch gedaan. Ja. Ja, ik moet zeggen, afgaand op het interieur en het exterieur, dat toch wel wat moderner is. Mag ik dat dan ook concluderen over zijn rijgedrag? Dat hij moderner rijdt, verfijnder rijdt dan de vorige? Iets verfijnder kan je wel zeggen. Hij heeft een langere wielbasis, de brake dus, tegenover de gewone vijfdeurs. Okay. En dat geeft altijd natuurlijk een iets betere filtering, iets meer stabiliteit. Ja, het is een auto van meer dan 4,6 meter. Hè. En hij rijdt ook wel een beetje als een grote... Een belangrijke toevoeging hier is dat we de zijruiten dikker gemaakt tegenover de vorige generatie. En dat geeft wel een betere filtering. En hoe zit het met verbruik? Verbruik, in dit geval de diesel, zit op dit moment op 4,9 liter per 100 kilometer. Als ik me niet vergis, de tijd is wij hebben die gedaan met de plug-in hybride, zeker? Hè? Ja, inderdaad. Maar ja, bon, daar eigenlijk vanaf hoeveel dat je elektrisch rijdt. Ja, dat is heel moeilijk om daar een cijfer op vast te pinnen. Hè. Hoe zit het hier, elektrisch rijbereik? Een veertigtal kilometer in de praktijk kan je rekenen. Ja, ik moet wel zeggen, want dit is de GT. Dus ja, dit is de sportversie, neem ik aan. En weer dat klein stuur. Ik ga er dan vanuit dat hij niet alleen verfijnder, maar ook sportiever rijdt. Ja, ze hebben allemaal dat klein stuurtje. Hè. En niet iedereen is daar fan van. Dat geeft een beetje een gekke... rijhouding, want je stuur zit zo'n beetje lager, net boven je dijbenen. Ja. Maar je hebt dat wel heel leuk in de hand. En dat geeft een beetje dat go-kart gevoel. Niet overdrijven, maar het heeft wel een prettig gevoel. En typisch Peugeot, ze hebben wel een zeer goede voortrein en wegligging is echt wel oké. Dus het is en verfijnd en sportief. Ja. Ik heb 25.000 euro, Hans. Kan ik mij nog Peugeot 308 kopen? Ja. Ja, dat is al goed. Net. Ja, dus de absolute basisversie is op de kop 25.000 euro. Oké. Okay. Als dat is W?
Nee. SW moet je dan zelf bij verzinnen. Ah, ja. Okay. En de koffers moet je thuis laten. Wat kost een SW meer? Nee, de SW is 1000 euro duurder. Dus 26 dan? 26 en deze 1.5 diesel, dus een klassieke dieselbrek eigenlijk, is 29.000 euro en 79. Oef. En die 110, die 130 zit daar waarschijnlijk tussen. En dan gaat dan tot, wat is dan ongeveer het hoogste? Goh, de duurste versies zijn de plug-in hybrides natuurlijk. Hè. En als je dan daar nog een paar opties en zo bij bestelt, dan gaan we al richting de 50.000 euro. Oeh. Ja, want van die opties gesproken, er zit wel wat op zenuwluxe, ga ik het, dus naar acties, hè, op zenuwluxe tussen. Ja, er zit wel zetelmassage, stuurverwarming, geventileerde zetels, focal stereo systeem. Als je wil, dan kan je wel behoorlijk wat luxe eigenlijk op die auto installeren. 3D-tellers, dat soort zaken. Ja. Oh Hans, onze Simba hier. Kent hij nieuwe trucjes? Ja, nieuwe trucjes. Hij heeft toch wel een aantal dingen bijgeleerd. We mogen niet vergeten, de vorige 308 was al wel wat van leeftijd. Maar dat bleef nog altijd wel een zeer goede auto. Een van de betere in zijn genre, in zijn categorie eigenlijk. Absoluut. Ja. Nu, de nieuwe voegt een aantal dingen toe. Hij is een stukje verfijnder geworden. Hij is een heel stuk groter geworden. Hij is echt wel een stevige familiebreak geworden. Hij is ook wel duurder. Hij is ook wel duurder geworden, ja. Er staan wel een aantal moderniseringen tegenover. Bij sommigen stel ik me wel de vraag van, is dat echt een stap vooruit of is het niet een beetje effectbejag? Maar nee, ik denk over het algemeen 308 een stukje volwassener geworden. Tof dat je weer gekeken hebt. Bedankt daarvoor. Bedankt Hans trouwens voor je deskundige uitleg. Mocht het nu smaken naar meer, wel, heel simpel. Hier beneden staat een knopje abonneren. Klik daar even op en dan krijg je automatisch melding als er een nieuwe video op ons YouTube-kanaal is verschenen. Tot de volgende.